Goedemiddag. Mooi dat je sjoggen naar deze Friesland extra in verband met het boerenprotest in Den Haag. Want honderden trekkers uit Friesland en orenpatten van Loon en duizenden leuke boeren binnen op het stuit op het Malieveld in de stad. Ze protesteren daar omdat ze vinden dat ze overal de schuld van krijgen. Op het Malieveld in Den Haag begint nou een manifest en verslagjouwer Gert de Boer is direct. Ja Gerrit, waar stierst op het Malieveld? Nou ja, de kerst het dossier hier achter mij een zee van trekkers, ja, midden op het Malieveld. En achter de camera staan nog eens een keer sapvolle trekkers en een hele grote boeren daarbij op dat Malieveld. En die boeren die gaan nog starig gewoon al jaar richting het podium, want daar moet de manifestatie aan zijn plak vinden. En wat gebeurt er dan precies? Ja, dat is nog een beetje afwachten. De zelf vanuit de actievierders wat zijn we. Voor de belangenorganisaties komen mogelijk mensen aan het woord. Maar we weten ook dat minister Schouten deze kant op komt van Landbouw. Wat zij te zeggen had, dat weten we net. De boeren hopen dat er een hoopvol boodschap uitkomt. Dat er meer respect voor haar komt. Wat meer ruimte om te borken. En dat er wat meer begrip voor haar moeilijke positie wijzen zal. Maar, ze zegt, wij twijfelen daar ik wel weer aan. En dan komt ik nog zeer te groot van D66. De man die een paar weken geleden met dat vreselijke idee kwam, vinden de boeren om de biggestallen, de bargenstallen en de hinnenstallen, om die met de helte te verminderen. De intensieve stallen in Nederland. Dat wie eigenlijk wel een beetje de druppel. Werd terug wat iedereen zei. En nu is het klaar, we moeten met z'n allen naar Den Haag. De politiek kan net meer met ons omspringen. Ja, ze binnen dus leuk, maar had ik nog zo om die hinnesjoch van Safir had ik het zinken, Gerrit, liep het de sfeer daar wel aardig gemoedelijk, is dat ik zo? Ja, het gaat dat nota echt heel goed. Zelfs de wijze waarop de trekkers hier op het Malieveld komen, de boeren regelen dat al hier zelf. Ze ha ik al meerdere keren nu het zien mij zijn. Maar één ding, we willen hier geen knakkerij hebben. We willen net dat de zaak uit de hand rent. Dus daar wordt wel nou lettend op tas jongen. Er is natuurlijk wel eens eventjes wat onvrede, ook in het verkeer. Maar aan nota heb ik nog geen grote problemen met jongen. Als ze er net komen, dat weet ik net. Maar aan nota lijkt het al hier redelijk rustig te verrinnen. Ook omdat de boeren dat zelfs graag willen. Ja, ondertussen zorgen we echt wat beelden van hoe dat al gegaan is daar. Er mochten maar 74 trekkers op het Malieveld. Nou, dat is de politiek in Den Haag net heel botslagen, als je ook wel. Hoeveel is er tingst? Ja, dat is natuurlijk wel heel moeilijk om dat te schatten. Maar ik dwaal wel te zeggen dat hier op het Malieveld meer dan 1000 trekkers staan. Want ze staan er werkelijk overal. En we waren vannacht op 10:30, toen liep er ik al een aardig wat te staan. Toen weer de parkeerterrein weer voor de helft vol. Dat waren een goede 130. Nou, hier staan er zeker 6 keer zo volle. Nou is schattingen net, maar dus genoeg. En ze hier hopen op ongeveer een 1200. Nou, die zullen er wijzen. Misschien binnen er meer schattingen rennen op naar 2200. Nou, dan al de meesten die daarbij jaren, dat zou dan nog een veelvoud daarvan wijzen. Mogelijk tussen de 6 en het 10.000. Maar echt, dat is wel schatten, want het is moeilijk tellen. Ja, we zorgen nou ook beelden van al die trekkers die over de sneldieken gaan. Doe best zelf met hun mij reizigen. Het wie hier al file van Den Haag, hè? Ja, dat ging in het begin aardig knap. En de boeren reden achter elkaar aan en er weer rond op het dik. En daar konden de auto's nog deel. Maar hoe dichter we bij Den Haag kwamen, hoe moeilijker het werd. Het werd natuurlijk ook jacht. Het verkeer kwam ook in de Ranenstad op gang. Het reinde, er gebeurde wat ongelukken. En op een bepaald moment weer complete chaos. Men zou heel dag terug binnenwegen gaan. Op een bepaald moment zagen ze op verschillende snelwegen. De A12, de A28, de A27. Zagen we trekkers. De politie holpen ze daar maar bij. Want ja, dat weer beter dan ze maar wat wiel terugheen rieden te litten. Maar ze draaiden ik om door de middenbergen. Wat dat betreft wie het wel een chaos. En er zijn boeren ik hier op het terrein. We binnen er al, maar we wisten eigenlijk op een bepaald moment net goed meer hoe het moest. Het weer wel iedereen voor hemzelf. Dus wat dat betreft, ja, dat vooral wel chaotisch. En we hier net voor niks meer dan 1000 kilometer file joert. Nou, de manifestatie daar begint dadelijk, Gerrit. We komen dan nog even bij die waarom. Maar ik zei het al, de boeren en trekkers zijn dus uit alle hoeken van het land naar Den Haag gaan. Hier in Friesland reizigen ze juist de juni al. De start van die reis weer in Hitsem. De actie begon juist in Hitsem. Daar kwamen honderden boeren bij een oor op het heem van de familie Sielstra.
Wij laten ons net van het kastje naar de muur sturen. Staat dat nou ik gebeurd in de agrarische sector? Daar hebben we van het kastje naar de muur gestuurd. Dat laten we net gebeuren in Den Haag. De boeren willen goed in Den Haag duidelijk maken dat de nieuwe stikstofplan net alleen nog bij Harendel aan willen matten. Ik heb hun adviseerd om de boeren te laten en nu terug te laten gaan. Als ze dat niet doen, dan ben ik gevolgen van hun. De organisatie heeft de politie het advies doen de boeren de ronde te gaan. Het werd een prachtige tocht en een soort saamhorigheid. Maar ja, de molkerij maakt vanzelfs trok in. Dus net alle boeren konden naar Den Haag. Dags woonden ze hun collega's daar was stiepje. Dus protesteerden ze dichter bij huis. Biegeliks in Jesterwoude. En daar is verslagjouwer Timo Jepkema. Timo, hoe is het daar op dit moment? Ja, drok voor Safir dat ze kennen van een spontane bijeenkomst die het juster eigenlijk organiseerd is. Juster Joen op de Manje te Joen op Facebook een oproep. En toen zijn al die boeren in elkaar, wij moeten ook protesteren. We gaan net naar Den Haag, maar vol hierheen. En naar het viaduct Venekoten op de N381 in de richting van Appelskeer. Hier bij Jesterwoude hebben we alle die boeren haar samelen. En er zijn er volle meer als dat ze tocht hebben. Je ziet het misschien achter mij hoeveel trekkers er hier staan. Het ziet er echt heel vol met spandoeken. En ze hebben hier achter haar al je samelen. Hier ben ze. Ze samelen haar ongeveer rond bij Olven. Toen ben ze hier verzameld en ben ze hierheen gegaan. En ze ben ik tasprutsen toch een van de initiators, Klaas van Weperen. We rennen even naar Klaas van Weperen daar. Meneer van Weperen, jij bent de initiator, initiatiefnemer van het protest hier in Jesterwoude. Waarom woon je hem hier een loodjerlid en waarom sta je hem net in Den Haag? Ten eerste, ik ben net alleenig. Wij doen het met onze fjouweren. En daar hebben we enorm veel energie in zitten. En wij willen wat jaren. De actie, het moment en de zorg in onze sector is zagrut. En er is, als alles gestructureerd is, als het hier als voorbeeld giert, daar zijn we trots op. En dan laten we zien dat wij met 94% van onze bevolking, dat we daarmee eens en verder kennen. En dat onze sector het weer is, het wurg is. Het weer is in de algemene beschouwstelling wel eens. Maar het wurg is om verder te gaan. En wij hebben recht van bestaan. Wij jaren hier. Wat is Nederland zonder boeren? Dat ken het zonder elkaar. Wij zijn de burgers nodig. Nou, die denken aan ons. 94%. Daar wil je toch een beetje werk van. He? Maar je was net in jouw taspraak emotioneel. Hè? Hoeveel mensen hier spontaan in de kamer binnen? Waar komt dat bij? Nou, dat wordt slim onderschat. Dat is de spanning die er heerst in de gezin. Dat is dat er zoveel opkropt wordt van waarom moet ze ons nou weer hebben? Waarom nou weer? Wij willen als sector staan we voorop wanneer het moet om innovatief te wezen. Wij gaan voor onze eigen sector. Denken jullie dat wij gaan wachten om wat te doen? Wel nee, voorop. Maar dan wel op basis van eerlijkheid. Je moet eerlijk, duidelijk en correct wezen. En dan staan wij als landbouw voorop. Hebben we trouwens al 20 jaar snel leren dat wij zo goed binnen in het innovatieve karakter. Alleen nog maar de zwierigheden die net weer binnen. En dat zozeer, hè. Daar was wel eens heel boos om. Dus type kan ik van je burgemeester, Harry Oosterman, die je taspruts hier op dit plak. Vanzelfs is hij een beetje verrast door het protest. Verrast door dat er zoveel mensen hier heen kwamen binnen. Wat voel je van zien worden en van toch zien stiepen? Nou, dat is het mooie. Je kan niks regisseren van dit. En dat heb ik net dienen. En dan, wanneer een burgemeester ik hier net ook kom, want die hebben we vanmorgen pas benaderd. Hè? En die komt hierheen, had zijn agenda maken en die zei van, hier ben ik. En ik roemde wel op, want ik ben trots op een sector. Ik ga ervoor. Ik ben Oostellingwerf, wij zijn de boeren. En wat willen wij zonder boeren? Nou, wat willen wij zonder Oostellingwerf? Wat willen wij zonder Friesland? Wat willen wij zonder Nederland? Duidelijk verhaal. Klaas van Weber, een tierentank. Op het stuit hier dus nog een heel soort mensen. Boeren, mensen uit de Jesterwoude zelfs, die je kwam te zien. Want er staan hier in zo'n 100 tot 150 boeren te protesteren. Dat binnen de schattingen die burgemeester Harry Oosterman van de gemeente Oostellingwerf maakt had. We zullen nog even jaren bij mensen wat ze vinden en wat haar beweegredenen binnen om hierheen te komen. Meneer, waarom ben je hierheen gekomen? Hij is zo spontaan
spontaan reageert op de oproep. Ja, het was spontaan. Vanmorgen om 10 uur kreeg ik een berichtje van mijn vrouw van je moet naar Oosterwolde om te gaan demonstreren voor onze belangen. Nou ja, daar zijn we dus samen met een buurman zijn we hierheen gegaan. Vol goede moed. En ik denk dat het met mijn collega's goed geslaagd is. Ja, duidelijk. De boodschap is duidelijk. Ja, je ben ik verrast nog even met een broodje gehaktbal. Dan wordt het hier en hier net nog gezellig, maar de boodschap is net minder serieus. Laat onze boeren niet stikken. Dat is echt het timebesluit wat jou vindt, hè? Dat raakt ons zeker. Ja, dat vinden we heel belangrijk. Ja. Goed. Duidelijk verhaal. Wat ik nog steeds een keer afke is dat het protest hier dus om Olvoren begon. Het wordt ongeveer Jelwe twaan en dan willen de meesten en de boeren hier staan gewoon haar trekkers weer opziekje, de spandoeken weer oprommen. En dan zullen ze net oer de dik, net oer de 1381, dat gaan ze mij verzekeren. Maar hoe de binnendikjes weer waarom naar haar plaatsen en waarom naar huis. Tegentank Timo Jepkema daar in Jesten. Maar dan geef ik gauw weer even waarom naar Den Haag, naar Gerrit de Boer, uw verslagjouwer. Ja, Gerrit, er weer op Varhoorn echt wel wat angst voor de reputage van de boeren. Het imago zou wel eens op het spul komen kunnen te staan. Nevens de critici. Verneemt u daar wat van in Den Haag? Nou, want nota nog net. We hebben het in het verkeer net echt vernomen. Er zijn wel wat mensen die het een beetje klagen omdat het al is zo lang door. Maar toch een protte begrip. Bij Radio 1 weer van de morgen een enquête blijkt er zo'n 80% van de mensen toch de boeren te stiepjen. Dat gevoel hij hier ik. Wij zeggen hier in omjouwing van Malieveld ik al die mensen steen. En ik heb geen enkele agressiviteit daarin zien. Dat wil dan net zeggen dat ze een volslaande steun hebben. Maar in ieder geval is het net zo dat de boeren hier komen en dat ze vijandigheid opwekken. Nou, ben er een heel soort boeren en die maken uiteindelijk echt weer waarom naar huis. Is er al bekend hoe dat al gebeuren zal? Nou, ik had een paar van de boeren vregen en eerlijk zijn, een hele protte hadden net eerst zo goed toen nee toch. Die gaan willen aasten zelf toch weer naar huis te rijden. Sommigen gaan vannacht bijvoorbeeld alles even afwisselen. Dan gaan ze naar een oren trekken daar en dan vregen ze er een extra weer en dan komen die er even bij in. Dat er of het rote oor even een knipperke aankomen. Maar daar ben ik gewoon, die willen aasten nog hulde weer omrijden. Ik praatte krek met een boer die zei, nou misschien mag ik vannacht toch maar even ergens sliepen. Ik weet het net krek, want hij weer van plan om weer om te gaan. Maar dat wordt wel een hele huis. Kwart zijn, daar binnen de boeren nou op dit stuit mee bezig. Ze weten dat het gevaarlijk wezen kan. Ja, ik weet net hoe vol het ondwaren. Maar wies is het net, denk ik, om nou echt weer in één keer weer om te gaan. Want hoe lang wordt het er nog al, Gerrit? Nou, officieel is de manifestatie hier van 1 tot 3. Ik kan misschien een beetje uitrennen, want we binnen nu al theorieën en het is eigenlijk krek uit de eindzet. Maar gaan er maar vanuit zo'n uren strijden. Dat betekent daarna dat die hele verkeersstroom weer op gang komt. Maar dat hier al je weer uit de stad. En dat als deels koppelen met de spits weer in de Ronenstad. Nou, dat wordt het nou wel even voordat ze echt weer onderwijs binnen. Zeker de laatste trekkers hier op het Malieveld. Want die staan haast morgen vast. Ja, tegentank Gerrit de Boer van Den Haag daar op het Malieveld. En zo ben wij aan het eind van deze extra uitsturing. Maar meer nieuws en ontwikkelingen en de files en hoe dat alle hier komt van de middag op een Waaromreis. Dat kun je lezen op omroepfriesland.nl en de Omroep app. En vanzelfs ook van 4 uur in Friesland. Dank voor het zien en nog een hele mooie middag.